Wielerploeg Jumbo-Visma geeft meerdere fietsclinics op het Speelpark in Venray. Nou, wij hebben hier voornamelijk via de gemeente de scholen zijn uitgenodigd om hier fietsclinics te krijgen. Dus de meeste kinderen zitten natuurlijk wel vaak op een mountainbike of op de gewone fiets, maar hebben nog nooit op een racefiets gezeten. Nou, wij vertellen vooral van tevoren even het verhaal over de racefiets, wat het precies inhoudt, waar je allemaal op moet letten. Het stukje schakelen en remmen is natuurlijk heel belangrijk voor de veiligheid. Ze krijgen allemaal een helm op en dan gaan we al heel snel gewoon op stap petsen en dan gaan ze het vanzelf ervaren hoe het is. Ja, kijk, het gemakkelijkste natuurlijk op een fiets is om hard te fietsen. Maar ja, je moet ook een keertje links of rechtsom. Dus ja, ze moeten wel behendig worden met zo'n fiets. En zo'n fiets is natuurlijk net even anders. Je zit met een andere houding op de fiets. Je krijgt vaak wat last van je nek en van je rug. Dus wij proberen daar echt wel hele handige oefeningetjes mee te geven. Waardoor ze gewoon heel snel behendig worden op zo'n fiets. En dan kunnen ze ook wat gemakkelijker harder fietsen.